Jouw schoenen. Heb je zin in, Chris? Ik Vos. Alright. Gaan we dan weer. Bound. PGS, interdisciplinaire best. PGS, geen Coca-Cola maar 3S. PGS, niet één lieke, twee liekes. PGS, sociale theorie en SPSS. We zijn geboren in Almere, in Amsterdam geleerd, als posten om te inspireren. Holst. PGS, een B, een G en ook een S. Een PGS, geen J7 maar J6. PGS, een kater en een lege best. PGS, meer vagina's dan penis. We zijn begonnen in Almere, in Amsterdam zijn we geleerd. Van de Dordrecht tot de kleren. Bruin. PGS, een grammetje muziekles. PGS, ook Joeke, Bernard en Anne Gevers. PGS, het derde jaar is PGS. PGS, maar ook de rest die doet zijn best. We zijn begonnen in Almere, in Amsterdam zijn we geleerd. En ideale girls wat leren. PGS, yes. Oh, de motherfucking greatest, motherfuckers, yeah! Ah, kut, deze was batterij man. Wat? Was hij uit? Ja, maar nu de gitaar meer vooraan zit, kan dat ook goed. Die zal wel oké zijn. Deze was wel Ik zal dus eventjes naar kijken. Oh jongens.